China verklaart de oorlog aan de luchtvervuiling. De Chinese premier zei dat hij de luchtvervuiling voortaan net zo hard zal bestrijden als armoede. China wil bijvoorbeeld 6 miljoen zeer vervuilende auto's van de weg halen en in het hele land overstappen op een schonere vorm van diesel. Ook zullen fabrieken nieuwe filtertechnologie krijgen.